Wie wint de Libris Geschiedenisprijs 2020? Dit zijn de kanshebbers. Annie de Bruin beschrijft in De Hoeve en het Hart het alledaagse boerenleven in de 17e en 18e eeuw. Een rijk en meeslepend boek gebaseerd op ongekend knap onderzoek. In Missievaders schetst Mar Ome de parallelle levens van haar grootouders en ouders tegen de achtergrond van katholiek missiewerk in Nederlands-Indië en Afrika. Dit ontroerende boek leest als een roman. Liever dier dan mens van Pieter van Os is een even aangrijpend als fascinerend boek over de meest gitzwarte episode uit de geschiedenis. Als een detective achterhaalt van Os hoe een Joods meisje uit Polen de Tweede Wereldoorlog weet te overleven. Angelique Sens laat in De Kolonieman op fraaie wijze zien waarom de idealistische en pragmatische armoedebestrijder Johannes van den Bos een kloeke biografie verdient. Een overtuigend boek over een inspirerend figuur. Ineens ging de zee hier tekeer, vertelt Eva Vriend levendig welke gevolgen het afsluiten van de afsluitdijk had voor de inwoners van de dorpen en stadjes aan de kust van de voormalige Zuiderzee. Een prachtige ode aan het menselijk aanpassingsvermogen.